Goedemiddag, zuster. Hallo, dominee. Zuster, ik zit sommer. Waarmee kan ik voor dominee vandaag helpen? Zuster is natuurlijk bewust hoekom ik is hier vandaag. Ja, ik hoop je dominee is weer hier om dominee zijn hart te willen komen uitstorten en liefdeszaken te bespreken. Ik heb verleden week gezegd, stel je belang in, ik is een getrouwde vrouw. Dus jij hoekom ik heel week lang al mijn afstand hou. Maar die schuldgevoel heeft mij zo getreiter, ik moest kom inloer. Alright. Gezels, dominee, ik luister. Eerstens wil ik om verskoning vragen voor wat gebeurt. Ik besef, dit was een groot skok voor u. Dit was niet mijn bedoeling om minderwaardigheid aan te wakkeren. Om u zo onkant te vangen terwijl beide van ons nog in een huwelijk is. Maar ik kan niet om verskoning vragen voor mijn gevoelens niet. Dominee, net die feit dat je gekomen bent om sorry te zeggen. Ik waardeer het en ik is oké daarmee. En weet dominee wat die misschien nog niet recht klinken. Maar ik worry glad eens op mijzelf. Als soort dominee wou ik worry. Ik volg je zo lekker niet. Kom ik zeg even dominee zo. Jij is een wat een vrouw heeft, wat definitief je leven zal verwoesten als ons twee dingen bij elkaar moest geraken. Ja. Om eerst te denken over wat die gemeenschap en die gemeente van jou zal zijn. Mijn story is heel anders, dominee. Ik is het toch met de lik van het leven voor een leven. Ik was nog nooit bang voor mevrouw dominee niet. Ik is nou nog niet bang voor een van die gemeenteleden niet. En het was een meter wat die gemeenschap van mij denkt of zij. Asari die. Zo is jou wat ik worry, dominee. Maar gelukkig heb ik tot mijn zinnen gekomen en besef. Zou daar iets tussen ons twee gebeuren? Zou dat een groot impact gaat op ons levens, ons gemeenschap en die gemeente? En ik is bij blij, dominee, te besef. Zo kan ik tot je gevolgtrekking komen. Ons is op jezelf blij. Natuurlijk, dominee. Ik is net bitter blij en dankbaar dat dominee mans genoeg was om te komen om in record te strijd te zetten. Ai, ja, zuster, dat is mijn actie. Dat is immers mijn plicht. Nou ja, toe. Laat ik op pad is. Alright, dominee, dank je dat je gekomen bent. Ik wil toch net zuster waarborgen. Dat is geen kwaad gevoelens, niet? En ik hoop, van hierdie punt af, kunnen ons niet vorentoe bewegen. Nee, natuurlijk, dominee. Ik voel ook zo, we together in United forward. Maar wie dominee, denk wat ik haat is die ongemakkelijke bezigheid tussen mensen. Het laat mij soms zo terugdenken. Ik kan onthouden een dag. Jaren geleden, toen zuster net bij die gemeente aansluit, was ons daar bij die pastorie. En zuster fluisterde voor zuster Sylvia. Hoe dominee blij Nessa Jacob rechtop en sy ongemakkelijke zoet. Hij niet, dominee. Ik schaam je nou zo. Dat is wat dominee Jacob. Ja. Dominee, ik schaam je nou. Hey. Zuster Sari? Dominee? Lei met jouw leier. Wat probeer je doen? Ik probeer je op te helpen, zuster. Hij stelt zelf. Kom. Zuster, wat van die man? Hij is lik. Hallo julle, Sawasari hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekeken het. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.